Goedendag, Earl. Hoe gaat het, jong? Als ik weer een miserabele hete kloetendag heb meegemaakt, dan wordt het heute. Oh, daar heb ik weer niks van gemerkt. Nee. De Nerko stiert hier 247 te blazen. En hoe wordt een deur op? Nou, alstublieft, brek me door de bek niet overop. Hij ik vanmorgen om 10:30 ontbeten bij Annie's, ten diner aan de Interstate, ik ken hem wel. Nou, wat trouwens even tussendoor, heb je zo'n fles whisky daar. Oh ja. Ik gooi me vol tanken vandaag. Maar nou vertel eens, je wordt bij Annie's geweest. Hoe wordt het? Ach, schijt. Ja. 11 worden in de ballentent, voordat ik het ontbijt dus door de nek ga, ja. En om 11:15 zat ik op de wc en ik word er biggetjes in een deken en het kotsen als een zieke fucking hond hoor. En wat bleek nou? Wat hij zich gedaan? Hij zit in Mongool door achter de grill gezet en is toch door het vlees om te draaien. Zonder een halve jaar en hij huurde ergens in een circus tent toe. Dan moeten ze toch godverdomme geen burgers laten flippen. Dat slaat toch helemaal nergens op. Ja, maar heeft die Annie dan werkelijk zo'n plank voor de kop? Ik snap dat niet. Ach, Annie heeft gewoon zero verstand. Ja. Annie had in Mongool van om een stuk hold in de nek te houden en de tempel te verkopen daar. Ja, maar waar is hier even, Earl? Wordt dat nou niks voor ogen geweest, zoals een diner aan een Interstate, hoor? Nee, man. De vieze smerige ballentent. Dan zou ik godverdomme nog nemen de komkommer en de kool met een kerkbal in de mol. Doe het gevangen willen weren, door. Dat zonder ik de zooi erover neem. Vieze vettige tent. Dat is niks van mij. Heb je trouwens van een transseksueel gehoord die niemand vermoord heeft? Hoe een omgebouwde die nou op de vlucht is voor de politie, wat bizar. Ik hoor het vers op de radio. Halve jaar. Hij zou niet kunnen pakken. En nou zou je deze kant erbij komen. Als ik hem in de klauwen kreeg, dan trek hem zijn kop eraf. Dat weet ik heel zeker, ja. Dat weet ik heel zeker. Dat meen ik.